waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over, over and over. Welkom bij weer een nieuwe dag in de zomer van ZVL. Vandaag vanuit de oudste stad van Zeeland en dus ook van Zeeuws-Vlaanderen, Aardenburg. Daar gaan wij natuurlijk heel veel over hebben, over deze historie. Onder andere in de Sint-Baafskerk, die hier naast mij al is. Daar gaan we over praten met Dick de Poter. Dat gaan we doen in de kerk. We staan hier voor twee hele bijzondere graven, hè? Dat klopt, ja, heel bijzonder. Want deze graven zijn gemaakt hier tussen 1200 en 1400 voor rijke mensen. Daar komt ook het begrip rijke stinkert vandaan. En de fresco's die je ziet, dat zijn de fresco's die onze kruisvaders, die in 1150 na Christus op kruistocht gingen naar het Verre Oosten, die hebben dat daar gezien, die hebben dat meegenomen naar het Vlaamse land. En sinds die tijd zie je dus die graven terug. Die zien er ook nog puntgaaf uit. Dus natuurlijk ook omdat ze onder de grond hebben gezeten zo lang. Inderdaad, maar nu zijn ze 80 jaar, dus na de oorlog, zijn ze al, ze gaan ietsje achteruit, maar niet veel. Touch my hand, my eyes are wide open, I see you on the bed, you're breathing and breathing, I hope I'm not dreaming. Ik sta hier op het wedstrijdterrein van het aanstaande EK handboogschieten. Daar gaan wij praten met Staf de Vriend over zijn aspiraties en over het aanstaande EK. We staan hier op het terrein al, het is al helemaal opgebouwd. Het EK staat voor de deur. Ja, we gaan er zo aan beginnen. Ja, nou, ik zie de glimlach gaan komen. Je hebt er zin in, hè? Ja, ik heb er toch wel zin in. We beginnen straks om 2 uur met de eerste schieting. En we zijn volledig klaar. Het is allemaal opgebouwd. Het is, kijk, de weppen staan er staat 1 web naar boven. De kampioensweppen nog niet. Daar hangen de vlaggen aan en dat wil ik bewaren voor morgen, voor de kampioenschappen. Ja, want we staan hier, de wippen. We gaan 28 meter de lucht in schieten. Ja, dan mag je straks van mij ook proberen, kijken of dat lukt. Ik doe het 1 keer voor en dan is het aan jullie. Nou, we gaan eraan beginnen. Ik ben heel benieuwd. Then morning dawns again, feels like a long lost friend. The sun burns my eyes, but I don't mind, as long I'm not dreaming. Het is weer tijd voor een lesje topografie. Dat gaan wij natuurlijk ook in Aardenburg doen. We hebben daar Tom voor gekozen. Tom, kan jij Aardenburg eens aanwijzen op deze kaart? Dat kan ik. Dat is hier zo. Daar zo. Ja, de kaart beweegt een beetje, maar dat is in één keer goed. Maandag zijn wij in Sint-Jansteen. Dat wordt misschien lastiger. Kan je dat ook aanwijzen? Nou goed, dit is Hulst in ieder geval. Dus ik gok onderaan daar dat Sint-Jansteen is. Nou, dat is inderdaad goed. Dat is heel knap. Was dat toeval of weet je dat gewoon? Ik wist het ongeveer. Nou, klasse. Nou, zo zie je maar. Het kan ook allemaal in één keer goed gaan. Maken we niet vaak mee. Vandaag wel. De uitzending vanuit Aardenburg zit er weer op voor vandaag. En dan gaan we natuurlijk weer vragen wat vrijwilliger Leen ervan vond. Ik ben 1 keer mee geweest met jou. Ik vond het hartstikke leuk om het mee te maken. En vooral om te zien wat de tv-mensen dan ook doen. Ik als een jong mannetje weet wel wat kan. Maar er komt zoveel meer bij kijken. Het valt als puzzelstukjes allemaal weer in elkaar. En maandag gaan we dat gewoon weer proberen te doen. Dan vanuit Sint-Jansteen. En ook dat kunt u weer beluisteren tussen 9 en 12 live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.